Het is 8 mei en ook al waren er 4 dagen geen vlogs, dit is een nieuwe vlog van 365 dagen autisme. Hoi, ik ben Gijs Hovers en ik neem je mee in de wereld van autisme of misschien wel in het leven zelf. Daar komen we gedurende deze vlogs wel achter. Mocht je deze vlogs leuk vinden, doe dan even een duimpje omhoog. Sorry dat ik jullie de afgelopen dagen heb laten zitten, maar ik ben verhuisd. Het kostte me meer energie dan ik dacht. En ik heb wel een aantal stukjes iedere keer opgenomen, maar het is me niet gelukt om daar een hele goede vlog van te monteren. Dus ik wil die stukjes nu met jullie gaan delen. Ook al zit ik nu in een hele fijne omgeving. Ik moet nog gewoon heel erg wennen aan een nieuw geluid in het huis. Het feit dat ik weer op een kamer woon en allerlei emotioneel shit. Dat ik een gast van bijna 40 ben die op een kamer woont. Gast, get lost. Maar goed, leven met autisme 365 dagen lang. Ik heb het laten liggen, dus dat ga ik nu met jullie delen. Vandaag is het bevrijdingsdag, maar ik ga verhuizen. Ik ben natuurlijk weer veel te laat opgestaan. En wat ik altijd voor anderen doe, is zorgen dat alles ingepakt staat als er mensen komen helpen. Maar zoals je hier op de achtergrond ziet, staan er nog gewoon lege dozen. Dus die gaan we nog inpakken. Morgen dan ga ik wat grotere spullen verhuizen. En ik moet je zeggen, ik zie er echt vet tegenop. Het is best wel een emotioneel gebeuren om weer deze plek te verlaten en weer te gaan verhuizen. So be it, for the moment. Met hulp van de Rinka zit gelukkig alles in dozen. Kijk, de Rinka zwaait even naar jullie. Veel spullen. Hebben we daar nog meer? Nou, dan moeten ze daar nog in de auto. Mijn dagelijkse dosis gewicht heffen gaat daar ook nog gebeuren. Zuchten, steunen en het is ook maar op de helft van de dag. Dus dat wordt nog wat. Het valt allemaal best mee. Nou, dit gedeelte is dus in ieder geval leeg, zoals jullie zien. Het doet dan wel heel veel dat mijn schilderijen weg zijn. Gaatjes dichtgemaakt in de muur, netjes beetje grijs. Nu alleen de grote spullen, net zoals de bank en die tafel daar. Mijn bed. Ja, we gaan gewoon vandaag weer dik aan de slag om er iets van te maken. Maar een soort van investering in de toekomst die je nog niet snapt. Dat is het een beetje, denk ik. Het doet er allemaal heel veel, maar dat komt er niet uit. Het is geen jankvlog, maar misschien wel een zeikvlog. Maar wel heel erg tof dat allerlei mensen me helpen. Daar haal je dan ook wel weer een hele hoop lol uit en steun van iedereen die erbij is. Nou, dit showwerk, dit was het dan. Een ideaal armer, wijsheid rijker.